Our bodies are given life from the midst of nothingness. Existing where there is nothing is the meaning of the phrase, form is emptiness. That all things are provided for by nothingness is the meaning of the phrase, emptiness is form. One should not think that these are two separate things. Kruip je ten einde, je kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Kruip je kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Hoe diep wil je gaan, hoe ver wil je zaten? De locatie is onbekend, maar het is een heel endetje stappen. En de weg zit veel met hindernissen. Je moet ploegen door de wildernis, op zoek naar je gevoelens, de herinnering en alles dat je op dit moet weg. Bagage overboord, nu komt het neer op een emotioneel wisselberg. Zware confrontaties, ballonnen zitten bosjes. Hoe dieper dat je graaft, hoe minder de variaties in de oorzaken van de onderliggende frustraties en problemen. Heb gekropte herinnering aan de basis van angst, woede en de ongecontroleerde stroom van energie die door je raast zonder een reden. Of dat peesje, of mak je iemand wist, je mokken je vader, je zeven, maar van binnen weet je meer dan precies. Maar de schande stof voorlopig ongelooflijk in de weg, dus volg me mee en het kon in al, ik zie ook nog niet echt ver. Ik wil ten einde, je kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Kurpin kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Weer als shit, laat dus begin met begin. Genesis, zoekt achter zin in de zin. Sephira, we zijn het was in het begin. Shekinah, maar liefde kun je niet verblinden. De deuren tot Koninol is een aantrekkelijke poorten. Geheimzinnig, er is maar één van deze soorten. De toegang is vrijwillig, de sleutel zit op slot. Er is geen tol, het is juist maar je keuze dat je kost. De binnenkant is prachtig, een echte revelage. Een boost voor het intellect en een prikkel voor inspiratie. De wegen liggen glad, maar niet te veel obstakels. En om de zoveel kruising naar een of ander orakel. Er zich gloednieuw impulsen en het is magisch qua spektakel. Het type zaken dat jullie en vinden fabels. Maar naarmate dat Koninne al verbreddert, wordt de bonen ossa smaller en de omgeving veel killer. Het wordt als van interessanter, maar ook lastiger te trekken. Maar dat is logisch, want de waarheid dat ook lelijke facetten. Dus in het midden wel te naft weren en toevallig nog mee. De gewone kleine ietsje minder zelfzeker. Het leven leiden met een dubbele gedachte. Een uitblinker al buiten, maar een sukkelige dag. En de deurzetters zeggen tijdens stappen. Soms spijzend als een nooit meer aan de struggle van de tunnel gaan ontsnappen. De testen worden zwaarder, de vinger wist naar joen. Het is de BNM of eerlijk zinnen binnen dat je moet doen. De schulden dragen en je transformeren naar een wezen dat correspondeert met de universele stijl van leven. Je ten einde, je kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Kurpin kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Malkoet, op weg naar de zon, onder het prisma. Eens forbidatie er binnen. Swingglas de takken van de boom naar de zijkant. En breng even weg met Neptunus drietand. Nu is nog juist de EKG en verder is er niemand. De upper is bewandeld, ambulant in een nieuw land. Nu wordt de pillen op je hoofd gericht en stap je in een panorama van je leven met een helder overzicht. De ding dat je haalt bij anderen zie je eigen zwaktes, dus je kunt er niet tegen dat ze blootgesteld zijn bij een ander. Want zo ziet een ander dat je eigenlijk niet anders zit. En dat terwijl dat je je beste doet voeten wel anders. In reflectie, analyse, Theo Maassen zei het zelfbedrog is het immuunsysteem van onze psyche. Niemand weet hoe dat die is, iedereen verbloemt voor zijn zeven. Pas en Koninne al begin je duiven in de krochten en geweldige gewaven van je nessenpand. Tot op het punt gekomen van acceptatie zodat je verder kan. Weg uit Koninne, de wereld weer ontdekken en de lessen dat je meegekregen leren aan de rest. Maar niet door het wat te zeggen, maar door hoe dat je handelt, dat je de wereld wil verbeteren, moet je zelf niet eens veranderen. Koninne al is lastig en hetgene dat erachter komt nog harder, maar de werking van je daden uit en prachtig. Dus hef niet op, hij weet dat je niet alleen bezig zit, hij komt er juist uit en het is een oneindige bezigheid. Maar ze zeggen soms dat doel de weg zelf is, dus weet ik dat iedere stap dat ik zet nou de nerf is. Je oneindig, je kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan. Kurpin kon in al met alles mee naar wonderland. Of zoek je te vergeefs, de uitgang tot je ondergang. Er zit geen geest, maar een leegte in de wonderlanden. Ze investeer niet in de materie, wat dat je zonder kan.